Hoi kijkers van Nederland Leven Pascal, daar zijn we weer. We zijn deel 26 zijn we vandaag weer met verder. En zoals jullie kunnen zien, ik ben verder als je door de ramen kijkt. Ik ga het nu jullie nou laten zien. Ik zal hem heel even zo zien, dan zien jullie en ik zien wat ik vast heb. Zo! Dat had ik natuurlijk al lang gezien. Wat jullie hier achter gaan zien zijn de wanden met kisten. Hier zitten de kisten. Het zijn allemaal dubbele kisten. Ik wou ze eerst steen tussen de kistjes doen, maar dat is niet gegaan omdat je ze dan niet open kunt doen. Ik heb heel lang gezocht naar wat wel kon en ik ben op deze oplossing gekomen. Volgens mij, wat is het? Sparrennaalden. Sparrennaalden, ja, dat gebruiken we. Zoals jullie kunnen zien, het zijn best wat kisten, daar komen ze. Hier heb ik ze nog niet erin gezet. Ik heb ook, zoals jullie zien, maar 18 kisten. Ik moet echt heel veel hebben. En ik heb gekozen voor dit schemaatje erin. Dat vond ik wel leuk. Ziet er wel leuk uit. Zo met het berkenhout erin. Het witte hout. Mooi dat steen zo. Aan die kant de lange zijde. Hier is de lange zijde. Omdat je hier geen deur hebt. Kan ik even aan die kant laten zien tot er niks zit. En ik zie het op mijn computer een beetje hapert. Sorry daarvoor. Ik weet niet wat het is, normaal heb ik het niet, maar nu zie ik het wel. Maar dan gaan we gewoon vrolijk verder. Met de rondleiding. Maar haap het nou wel heel erg. En hier de trappetjes. Heb ik volgens mij in de vorige aflevering even benoemd dat dat moet gebeuren. Ik heb het gedaan. Anders dan viel je dood als je pech had. Nou, dood is heel overdreven, maar het is gewoon niet prettig. En als ik een verhaal wil vertellen over doodgaan, ik heb pas een verhaal gehad. Was vanmiddag, voor de opname. Gisteren was dat. Vanmiddag, het is vanochtend of vanmiddag. Ik weet niet wanneer deze video online komt. Ik was in de mijn. Ik had diamant gevonden. Ik had al heel wat, ik had 16 diamant volgens mij bij me. Heel veel ijzer, heel veel goud, heel veel redstone. Heel veel kool. En ik ging gewoon dood. En je wil niet weten wat voor manier. Er ontplofte een creeper. Ik had een bruggetje gebouwd op de lava. Er vielen creeper uit de lucht. Ik had alles verkend. En er vielen creeper uit de gat. Uit de lucht. Dat was heel apart, vond ik het. Ik was met iemand samen waar we aan het spelen. En het zag gewoon, ik wist niet wat er gebeurde. Creeper ontplofte recht op voor mij. Dood. Allemaal spullen kwijt. Ik wist op de plek waar ik heen moest. Ik ben een zwaard meegenomen en ik ben teruggegaan. Toen ben ik, had ik nog wat spulletjes uit de lava, langs die niet in de lava zijn gevallen, had ik eruit gepakt. Of meegenomen. En toen werd ik door de spin in de lava geduwd. Toen ben ik weer teruggegaan met weer een nieuw ijzeren zwaard. Er bleef steeds minder over. En je raadt het misschien al. Toen ben ik weer dood gegaan en nou weer door een skeleton. Dat was gewoon echt een heel mooi gezicht vanaf dit, want dat wou ik niet zeggen. Dat was gewoon echt vervelend. Zeer vervelend. Ik was dus allemaal spullen kwijt. Mijn enchant zwaard heb ik gevonden. Mijn enchanting bijl. Nee, houweel had ik. Level 30. Was ik kwijt. En ik ben weer teruggegaan. Met weer een ijzeren zwaard. En dit keer had ik ook een gouden zwaard bij me. Omdat ik die zag. Vond ik gewoon leuk om mee te pakken. En ik was deze keer niet dood gegaan. En ik weet niet wat ik nou ga doen. Dit is een beetje een aflevering van even wat dingen laten zien. Even jullie dit verhaal vertellen. Ik weet niet of ik jullie hem al een keer heb laten zien. Volgens mij niet. Jullie zullen wel denken, wat doen die gaten hier? Die gaten moet ik nog een keer opvullen. Heb ik aarde? Nee, ik heb geen aarde. Dat doe ik wel een keertje zonder jullie. Maar wat hier? De minister-president Mark Rutte. Ik weet niet of jullie hem gezien hadden. Zullen ze een rondje toeren? Klein stukje dan. Kijken of Mark Rutte een beetje prettiger rijdt. Of wandelt. Gewoon een klein rondje. Ik heb niet zo zin om paard te rijden. Nou, de zon. Oh, die gaat nog niet onder. Zweven ermee naar dat vuurtoren. Ik weet niet of jullie hem gezien hadden, volgens mij nog niet.
Volgens mij heb ik nog nooit wat erover verteld. Als het wel zo is, zou ik het wel vertellen. Maar zet het dan in de reacties. Want volgens mij, ik twijfel gewoon. Blijft mooi, die vuurtoren. Waarom loop ik hierheen? Ga ik gewoon stoppen? Nee, ik stop gewoon. Abonneer je even op mijn kanaal, Nederland even Pascal. Er komt binnenkort misschien een serietje over Minecraft. In scène gezet, heel leuk verhaal, moet het worden. Ik ben er nog niet mee bezig, ja, in mijn hoofd, verhalen verzinnen. Moet met meerdere afleveringen worden. En survival gaat natuurlijk door. Binnenkort zal er ook wel weer eens een boosbrief over TNT run komen. Maar daar heb ik ietsjes meer op de lange baan gezet. Dat heb ik geen haast mee. Like, video, reageer, doe ermee wat je wilt, deel hem. Tot de volgende keer, bye bye, de muddle.